De gewiekste van Gennep, vertel. Vertel, de gewiekste van Gennep, de eerste Gennepse stadsquiz. Wat is de concrete invulling van de quiz? Nou, de bedoeling is dat op 9 december elk team een captain afvaardigt en die gaat naar het stadhuis. In de raadzaal krijgt hij daar om exact 6:30 een tas overhandigd. Daar zit het grote quizboek in. Dat quizboek, daar staan de 100 opdrachten in die men uit moet gaan voeren. Daarmee gaat de captain terug naar zijn thuishonk, waar de andere teamleden zitten te wachten. En men gaat daar die opdrachten uitvoeren. En daar kunnen opdrachten bij zitten dat ze nog Gennep in moeten, of het zijn doenopdrachten, het zijn vragen, het kan van alles zijn. En exact om 11:30, of uiterlijk om 11:30, moet dat boek ingevuld zijn. Ja. en ingeleverd zijn op het stadhuis weer. Is het te doen? Nee. Nee, het hoeft, Eigenlijk niet. het hoeft niet allemaal af te zijn. En dat, Gaat ook niet lukken, denk ik. Nee. Waar gaat het dan om? Ben je de snelste? Ben je de beste? Wat? de gewiekste. De gewiekste. En die is? Nou, wat is een gewiekste? Je moet zorgen dat je in het team denkers hebt, doeners, Veel variatie. jong en oud. Ja, ja. Dat is de tip, denk ik. Hè? En heel veel mensen denken dat het heel veel over Gennep gaat. Dat de vragen, dat je alles van Gennep af moet weten. Nee, de meeste vragen gaan niet over Gennep. Maar er zijn wel vragen die over Gennep gaan. Wie kan zich eigenlijk inschrijven? Nou, eigenlijk iedereen, ja. En jongeren kunnen zich aansluiten, kinderen en zo. Die kunnen gerust meedoen. Maar ja, het is wel echt voor iedereen eigenlijk. Ja. Dus eigenlijk geen voorwaarden. Jawel. Wat wij vragen is dat er in ieder geval 2 personen woonachtig zijn in Gennep. Ja. De teamcaptain moet uit Gennep komen. En een thuishonk, waar ze dus de opdrachten uit gaan voeren, dat moet in Gennep zijn. Ja. Hoe kan men zich inschrijven? Via onze website. Daar kun je klikken op het tabblad inschrijven. En daar moet je wat gegevens invoeren. Zijn er nog kosten aan verbonden? Ja, Ja. het inschrijfgeld is €35 per team. Ongeacht hoeveel personen? Ja. Precies, Ja. ongeacht. De teams, moeten die een maximum of minimum aantal personen hebben? Niet maximum, we adviseren wel dat ze rond de 15 zitten, zeker. Ja. Ja. En minimaal 6 personen. Ja. Wat hebben we nog nodig voor de quiz? Ja. Goeie zin. Ja, ik wou het net zeggen. Heel veel goede zin. Ja. Ja. Gezelligheid. Ja. En borrelhapjes en zo. Hoewel, Ja. ik denk dat toch niet dat ze daar de tijd voor hebben, denk je wel? Denk het ook niet. Wanneer weten we wie de gewiekste is? Dat weten we 29 december op de feestavond. Dan krijg je de uitslag en dan gaan we een hele avond aan elkaar praten en presenteren. En dan op het einde, ja, dan... Dan wordt de gewiekste bokaal uitgereikt. Ja. Ja. En dan weten we het. Ja, En dat is een prijs om te hebben. ja zeker weten. Ja. Dat denk ik ook wel. Ja.